bidden en Utopis. Utopis, een dorpje 3 dagen reizen vanuit de bewoonde wereld. Voor ons een reis van slechts 3 uur met het vliegtuigje. Als we uit het vliegtuig stappen, in de motortaxi, rijden we naar La Poza. In dat dorp wonen mestizos, een mix van Spanjaarden en Inca's. Ze hebben daar een negotie en er is ook onze hostel. Als we 27 treden omhoog gelopen hebben, ligt daar de rivier Santiago als een dikke slang tussen het oerwoud gekronkeld. Een adembenemend gezicht. Naar Utopis is nog een half uur varen. En we gaan eerst even kennis maken met de Wambisi-stam die op ons wacht. Ze zagen nog nooit eerder een blanke. De volgende dag stroomt de regen neer als we met het bootje opnieuw naar Utopis gaan. Maar daar aangekomen schijnt de zon. 130 hermanos en hermanas wachten op ons. In een kerkje van bamboe en palmbladeren. Ongelooflijk! Wat een ervaring om samen met deze hermanos Gods woord te openen, samen te bidden en samen te helpen om Gods woord te begrijpen. Hier, bij deze mensen, ver, ver weg in het regenwoud, viert Jan zijn 78ste verjaardag. Een dag vol liefde vanuit hun hart. En hier, ver weg in de duisternis van de oerwoud, horen we hoe de Heer mensen getrokken heeft vanuit de duisternis tot zijn heerlijk licht. Gods opzoekende liefde is ook hier ervaren. Elke dag is het bloedheet. Maar op donderdagmiddag is het 45 graden en in het kerkje zelfs 48 graden. Mijn man wordt misselijk. Hij houdt zijn polsen onder het water en de les begint. Na een poosje komt de hermano naar mijn klas om een paracetamol te vragen voor hermano Jan. Mijn signaal springt op rood. Als de les klaar is, hoor ik een hermano zeggen, hermano Jan heeft geen kleur meer. En Jan zegt, ik ben zo ziek, zo ziek. We moeten naar de boot, dat is 20 minuten lopen. Maar hij kan niet meer lopen. Broeders nemen hem tussen zich in. Onderwijl staan er 130 hermano's biddend om ons heen. Een paar stappen en hij moet zitten. En zo strompelen we elke keer een eindje verder. Lieve zusters geven mij een arm. Dan gaat het niet langer. Er wordt een hangmat gehaald. Daarin wordt Jan liefdevol neergelegd. En biddend gaan we verder, voetje voor voetje, gedragen door 9 broeders. Het is heel stil onder het lopen. Maar de stille gebeden klimmen al lopend op tot de Here. En het bijzondere, het halve dorp is ook bij komen lopen. Een wonderlijke stoet. Een stille verbondenheid met elkaar en naar boven, naar de Here. Bij de rivier, die is heel laag en de kant steil. En soms is Jan buiten kennis. Ik denk, hoe moet dat? Maar oh wonder, God stuurt een chalupa, een boot die veel meer passagiers kan vervoeren dan ons bootje. En met een dak. Wat een trouw van de meester, diep, diep ontroerend. Hier hebben we ook afscheid van elkaar genomen, beseffend dat hij misschien zal sterven. Voetje voor voetje, met die 130 lieve broeders en zusters, biddend op de kant, dragen ze Jan in de chalupa. Zo varen we naar La Poza. Een ziekenhuis is er niet. En ze leggen hem thuis op bed en knielen neer en smeken de Heer om genezing. Hij is heel heet. Alejandro, de Indiaan die ons hier naartoe gehaald heeft, haalt flesjes ijskoud water en sprenkelt water in zijn nek, zijn borst en benen.
Dit is een hitteberoerte. Dit is levensbedreigend. Ik heb het zo heet, klaagt hij soms. Ik ben zo ziek. Hermanos, dit is mijn muerte. Ik ga sterven. Met ons allen gaan we weer op de knieën rondom het bed. Er is geen menselijke hulp. Maar we zijn er diep van doordrongen dat we een grote geneesmeester hebben. De man van de ostal weet een dokter. En even later komt er een grote vrouw binnen. Ze zegt, ja, je hebt malaria. Er is hier bastante malaria. Nee, zeg ik, dat is geen malaria. We gebruiken preventief pastilles. Een beetje boos zegt ze, wat doen jullie hier ook in dit moordende klimaat? Ach, ze kan niet weten dat als de Heer je roept, dat je dan gaat, waar en hoe ook. De arts zegt dat er hier een eind verderop een kleine medische post is en er moet bloed worden geprikt. Weer wordt Jan met de hangmat naar beneden gesjouwd. Dood, doodziek. 27 treden af. En in een motorkar gaan we hotsend en bobbelend op pad en bereiken de post. Inmiddels is het aardedonker en er is nergens elektriciteit. Als er een zuster komt, maakt Alejandro licht met zijn mobiel. In Wawas, waar Alejandro woont met zijn gezin, is de gemeente samengeroepen om te bidden. Allemaal zijn ze gekomen. In Jutupes zijn de 130 broeders en zusters ook bij elkaar in gebed. Waarom is er geen licht? Klaagt Jan. De onderzoektafel is zo hard, dus zetten ze hem in een rolstoel. Onderwijl zijn de broeders hier in het ziekenhuis onafgebroken in gebed. Ook is er contact met de piloot van het vliegtuigje, maar die kan pas morgen in alle vroegte komen. Maar o wonder, broeders en zusters hier in Nederland, de handen van de Heere zijn niet verkort dat hij niet zou kunnen helpen en zijn oor dat hij niet zou horen. Ineens, even in het schijnsel van de mobiel, zie ik een verandering optreden en mijn hart springt op van vreugde. Alejandro is alleen in de donkere gang in gebed. Als hij opkijkt, ziet hij dat een wolk van Jan wordt weggenomen en hij weet, hij blijft leven. De Heere heeft zich over hem ontfermd. Dat was het moment dat ik de verandering zag. Hier in Nederland weten we eigenlijk niet dat we in vijandelijk gebied leven. Maar daar leven de mensen ermee. Daar ervaren ze aan de lijve dat de Satan alles stuk wil maken. Gelukkig, met het bloed van Jan is niets aan de hand. Gracias a Dios. We rijden met de rolstoel naar de weg en zitten op de rand van de stoep, wachtend in het donker op een motorkar. Dankend en prijzend dat de Heere zo geholpen heeft. Thuis gaan we samen weer in gebed. Een van de hermanos belt naar Jutupis en Wawas om Gods grote daden te vertellen. Ze zijn overal nog bij elkaar. Voor ons was het werkelijk, op uw noodgeschrei deed ik grote wonderen. En wie is als onze God? En hoe menigmaal hebt u ons uw gunst betoond? De volgende middag stond Jan weer voor de klas. De hermanos dankten en juichten van vreugde. Hoe groot is onze Heere? Bidden, hoe belangrijk. Bidden was hier de Heere eren, hem om hulp vragen, aan hem verbonden zijn en niet loslaten. Dank u wel.